Ken in actie. En woord kennis zou je ook Barbie moeten zien. Maar ja, als ze langs de schutting loopt, het is nog veel meer Ken. Ken eigenlijk niet. Oh, wacht. Ja. Weer ze onder schot gehaald, hè? Vlindertjes. Ja, creatief zien ze. Das größte Glück ist die Summe kleiner Freuden. Dus het grote geluk is een optelsom van kleine pleziertjes in het leven. Zo gaat. De familie Leutjes Smeets. Ze hebben in ieder geval nog een kamer vrij. Is dat ook echt zo? Nou, we gaan er maar vanuit dat het zo is. De auto staat op de oprit. Zullen ze met de fiets nog op werk zien dan? Ik ben er bang voor. Dan komen ze aan. Goedemorgen. Goedemorgen. Woont je toevallig hier? Nee. Oh. Woont je hier in de buurt? Ja. Oh. Kent je die mensen toevallig? Nee, ken ik niet. Ik kom de King of Shoe naar voren en dan komen we aan het kijken. Dat is leuk. Oh, dat vinden ze leuk om mee te kijken? Ja, zeker. Oh, dat doet je dukker? Ja, wens ik van Shoe naar voren. Goedemorgen trouwens. Goedemorgen. Bas van der Zwaan, alleen, programma Onderweg. Ja, ik ken ik. Oh, kent je? Ja, dank je. Ton Schlusser. Meneer Slusser, dat zijn de kleinkindjes? Dat zijn de kleine. Dat is Owen en dat is Misty. Hallo, Owen. Nou. Hallo. Hallo, Misty. Hallo. Broer en zus. De tweeling. En de tweeling. Maar, Owen is Kinderboer. zo'n klein stukje groter. Ja, maar weet je nog klein? Oh ja, jullie zijn nog klein. Die Missy. Oh, Misty is toch klein? Nee, hij is wel een grote jongen. Ja, nee, Owen is al groot, hè. Ja, maar Missy niet. Owen, was er iemand jarig in jouw klas? Ja, Sarah. Sarah. Sarah, Ja. Kijk, we hebben een ijsje. een ijsje. Een ijsje, een snoepijsje. Maar moet je dat niet snel opeten, want ijsje smelten toch? Nee, Dat is een als snoep. we thuis zijn. Oh, oké, als jullie thuis zijn. Maar zitten jullie in dezelfde klas? Ja? Nee. Alleen in de kaas. Maar hoe kan het dan dat jullie maar één ijsje hebben, terwijl jullie met z'n tweeën zijn? Wat is jouw ijsje? Waar is jouw ijsje, Misty? Die heb ik opgegeten. Oh, kon je niet wachten? Alleen hebben Judith getrouwd. Wat zeg je, Owen? Ja, maar Judith getrouwd. Wat zegt die opa? Ik weet het niet. Wat zeg je? Maar die hebben het veel. Die... Gewoon Judith. Ja. Die ijsje en Judith. Die ijsje is lekker, hè? Dat hoor je zeggen. Ja. Nou, daar staat iets heel moois op Kom een Owen's beetje van de schoen. stoel af. Kom een beetje van de stoel af. Zo, dat vind ik Nee. lekker. Charity. Peper. Nee.
Jawel. Ja, daar staat niet de naam op. Maar wie of wat is dat dan wat daar staat, Owen? Daar staat Charity. Ja. Wie is dat? Ook nog een zusje. Nog één. Echt waar? Charity en Feli, ook een tweeling. Nee. Maar die zit al op de grote school. Oké, mijn broer is voor mij. En nog een broertje, zegt ze. Kaden. Dus, hoe? Kaden. Kaden. Ja. Kaden, Charity, Owen en Misty. En Feli. Kaden, de oudste zoon. Dan Charity en Feli, een tweeling, 2 meisjes. En dan Owen en Misty. En dan opa. Opa komt op de laatste plaats. Ook komen op de laatste plaats. Oh. 40 jaar lang op de eerste En plaats. opa was een 40 jaar jager. Ja. Hoe oud is opa geworden? Oud. 4. Hoe oud is opa geworden? Oud. Ja. Heel oud, hè? 70 jaar. Oh. Niet doen, Owen. Van de weg. Owen, en hoe oud ben jij? 4. 4. Dan is Misty ook 4. Maar midden nog klein. Maar wie van de twee is nou de oudste? Wie was er Wie het is eerste? het eerste geboren? Ja? Ja. Ja. Oh, daarom ben jij ook een stukje groter natuurlijk dan Misty. Ja. Je was iets eerder geboren. Ja. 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 Midden nog klein nog. Nee. Dat wel. Dat ben nog wel klein nog. Maar Owen is dan misschien een stukje groter, maar ben jij dan misschien een beetje liever? Ja. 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 We zijn alle twee lief, hè, jong. We zijn alle twee lief. En wat gaan jullie nou samen doen? Want, Op de tablet. Oh, op de tablet. Op de tablet. Hoe heeft de tablet bij zich? In de rugzak. Ja, in de rugzak. Hé, maar opa, wie doet je dat nou? Je gaat nou met de kleintjes naar Ochtoes of nog? Nee, naar de Wozoenen. Wozoenen. En Zoenen heeft een stukje erop. Dus ik ga zo van school afgehaald, hij om in de berg. Dus de school. En dan loop ik nu. Maar het is dinsdag. Hebben die dan maar zo kort? Nee, ze zitten zinnig 4 jaar. Ze zijn 3 jaar. Ze willen nu in december Oh, weer het een klein beetje... gevoeteld. Ja, heel even een beetje in de Ze toekomst. werden ver, dus ze zitten nog op de Peuterspeelzaal. Oké. 2 keer in de week. Hè? Ja. Maar doen ze nog... dan doen ze denk ik niet meer slopersmiddags of Nee, wat? nee, Dat is geweest, nee, hè? af en toe nog, maar nu Oh. niet meer. En dan mogen ze... maar opa heeft eindtablet. Ja, Hoe goed je dat nou regelen dan daar? hoe regelen we dat? Open pak het klokje. Toch? Wat hè? Ine. Eentje, ja. Open pakt het klokje en dan zet hij daar op een kwartiertje en dan mag Misty een kwartiertje. En dan loopt het klokje af en dan mag Owen een kwartiertje. En dan gaan we samen een kwartiertje spelen. Hé, dat is goed geregeld. Ja. Dus kwartiertje tablet en een kwartiertje kwartiertje- ouderwets spelen. Ja, precies. En wat gaat je dan doen? Gaat je Dan gaan die kleuren of... kleuren, ganzenbord, mensen erger je niet, domino. Nee, Ja, ja. echt hoor. Ja. Oh, dat is leuk. Leuk doen we dat, hè? Ja. Of niet? Ja? Jij ook leuk? Ja. Ganzenbord. Opa, Oud-Hollands dat bestaat nog. Ja, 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 ja. Is dat nog echt een spel wat jij nog van vroeger hebt? Of Nee, het ganzenbord niet. Want mensen erger niet, is heel oud. is dat met dobbelsteentjes Ja, of met met dobbelsteentjes. zo'n rond Nee, half glazen echt bolletje? met dobbelstenen. Met dobbelstenen. Oh, ouderwets. Ouderwets, ja. Zou je dat nog kunnen kopen, ganzenbord? Ja, Eigenlijk? ja, Echt hoor. ja. In de oude uitvoering zelfs. Dus met de oude tekeningen erop en ja. En Misty, wat vind jij dan het leukste? Ganzenborden, mens erg je niet of domino? Domino. Zeker omdat je dan gewoon alles om mag gooien, hè? Nee. Nee? Ik ben nog honger die me pijn doen. Wat zeg je nou? Dat is ook weer mij hoor. Mij zijn nog heel... Mijn mama en papa zijn het oudste. Nee. Papa is in mij hoor. Opa is toch het Opa is de oudste? oudste. Ja. Ja, en opa kwam 40 jaar lang op de eerste plaats en nu op de laatste plaats. Ja, absoluut. En dat vind ik heel leuk. Is opa wel lief, Misty? Ja. Ja, hè? Zo. Zullen we nog eens naar de paddenstoelen kijken? Heb je hier aan de zijkant gezien allemaal die poppetjes? Meneer van Ongelwerk. Ja, Ja? Ken van Barbie. Ja, ja, precies. Maar wie En die hoort... schildpad, had je die gezien?
Boor. Kom maar, laten we het open, wil ik zeggen. Laat die meneer zijn schildpad Ja. zien. Owen en Misty, waar is de Waar schildpad? is de schildpad? Ja, ja. Dit is echt een vaste attractie, hè? Op Ja, ja. Van, Hierheen. Ik ga hem. Daar. Hier is hij. Hier. dat is te gek. Daar. Och, die had ik nog gar niet gezien. Zou die nou de weg overgestoken zijn en dat er een auto overheen gereden is? Want hij is helemaal plat. Ik denk ik wel. Die heeft zo'n sterk schild. Hè? Ja, dat kan niet meer. Je mag hem wel aaien. Doe hem over het kopje aaien. Want dat kan ik niet. Jawel, dat kun je wel. Jawel. Doe jij maar, Misty. Probeer maar eens. Probeer maar eens. Die ziet er gewoon zo. Ja, doe maar. Probeer maar, met het vingertje. zwart uit. Ja. Doe eens. En die schild. Kijk. Ik had er 1 keer aangeraakt. Ja? Ja. Ja. Hij brengt niet. Nee, hij slaapt gewoon. Ja, hij moet niet wakker. Hallo. Het is toch onbetaalbaar, Hallo. opa? Hallo. Absoluut. Hallo. Dat zeg ik Hallo. niet. En Ja, heb die nu je hier. dat ook bedacht, met de kleinkindjes die ouderwetse spelletjes te doen? Ja? Gaan die allemaal bewaard. Dus Met gaan er een zijn heleboel in. vuur die naar En zo deze lang de kant. leeftijd werd er eentje uit de kast. Aha, daar vind ik nog een plek. Oh ja, dat deze kant, naar die poort. Aan die kant. Wat is dat? Ik zie daar een poort op. Is die dan het spook? Zie daar. Zie daar. Of Ja, hier dat kan dat wel. is. Zal ik jullie even optillen? Kunnen jullie hier even over de heg kijken? Ja. Kom maar. Daar gaat hij, hè. 1, 2, kijk eens daar. Wow. Daar voor mij. Mooi, hè? Hé, ik zie daar een aapje. Een aapje. Mooi, hè? Aapje, kijk. Hoe grappig. Eh. Dichterbij. Kijk hoe grappig. Dat is een hele rare daar, hè? Superleuk. Zo. Superleuk.